Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. Een tomkepizza. Een echte tomkepizza maakt ik jood. Heerlijk. Met zoene griënten en oier oren lekkere dingen. Mas me gauw zien. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een tomkepizza. Tomke en Cornelia zullen een pizza maaien. De boeiem is al klaar. Cornelia pakt een planken en een scherp mes. Wij maken een pizza met een hele protte griënte, Tomke. Dat is lekker en zoen. Cornelia snijdt de siepel, de prei, de champignons, de paprika, de broccoli, de wattel en de tomaten in stikjes. Tomke stiet er op een noos bij. Zo, dat is klaar. Nou maar stode pizza versieren, Tomke. Yes. Alle griënten maar erop en dan struist de letter cheese in. Ik maak je een hele mooie pizza, Cornelia. Een echte tomkepizza. Oh, wacht je. Ik zet even de oven aan. Als die warm is, dan kan de pizza erin bakken. Tomke stiet op een stoel bij het onrjocht. Ze kunnen goed bij de pizza komen. Cornelia gaat naar de kamer. Ik doe de tomaten in het midden. Ja. En de orengrient eromheen. Ja. Wacht. Ja. Nou, en dan strui ik oerl cheese op. Wat doe je dit, Tomke? Ik maak je een pizza, Romke. Een echte tomkepizza. Nou, ik vind het net een echte tomkepizza hier. Er zit alleen maar griënten op. En cheese? Maar hij is wel gelijk, Romke. De pizza is wel een beetje saai. Wist wat? Ik doe de roze spekjes op. Ja, en dropfieters. Dat is leuk. Ja! Tomke helpt de tromke bij Snobbersgoed uit de kast en klimt weer op een stoel. Zo, ik lis de spekjes op de pizza. Wow, wat liekt dat mooi. Mag ik nou de dropfieters erop doen? Nee, het is mijn pizza, Romke. Nou, maar door is alle spekjes er al op die Tomke. Nou, maar ik. Jou hier die dropfieters. Romke wipt van de stoel op het onrjocht. Tomke houdt de dropfieters met beide handjes heeg in de lucht. Ophoren, Romke. Je krijgt de dropfieters net, het is mijn pizza. Nou, dat zijn we nog wel eens zien. Romke springt omheeg naar de dropfieters. Daar had er al een dropfieter in de bek. Hij ploft weer op het onrjochtbel. Maar wat is dat nou? Het onrjocht is glad. Zijn poortjes glieden uit. Hij stompt zijn de pizza aan. De pizza scoot naar de ronen van het onrjocht. Help, help. De pizza valt en ik eet. Cornelia draaft de keuken in. Hey! De pizza hing het nou heel onder het onrjocht. En Romke hing het ons in voorpoortjes onder het onrjocht met de dropfieter in de bek. Pak de pizza, Tomke. Ik pak Romke. Tomke kan nog krekken. Ja! De pizzatje inhouden. Stoute hong. Tom, meest net op het onrecht komen. Cornelia shot naar de pizza Huh? en zet grutte egen op. Wat toch die spekjes op een pizza? En waarom had Romke een dropfieter in de bek? De pizza wie zo saai, Cornelia. En toen wonen wij er spekjes en dropfieters op dwaan. Domme Tomke en domme Romke. Dropfieters jaren net op een pizza. En ze kent dat in de hitte oven, dat ken het jer. Even later zet Cornelia de pizza in de hitte oven, zonder de spekjes en de dropfieters. De pizza begint al lekker te roepen. Romke laait in zijn koer. Ik wil ook pizza eten. Waarom ben ik geen hoenenpizza's? Ja, dat weet ik net, Romke. Psst, Cornelia,
Ik weet wat. Maar Romke mag je het net jaren. Tomke fluistert Cornelia wat in het eer. Cornelia begint te laatsen. Oh, ja. Dat is een heel goed plan van mij, Tomke. Ja, dat toch wij. Als de pizza in de oven klaar is, roept Cornelia... Eten, Tomke. De Tomke pizza is klaar. En Romke, de Romke pizza is klaar. Ja, Romke dat goed? Krijgt hij ook een pizza? Ja, er. Op een vlier bij zijn hoenenbakje stiert een pizza bij hem met hoenenbrokjes erop. Een echte hoenenpizza! Oh, lekker! Dat is lekker, hè? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Is dat daar? Stille. Stenen op het hoeske. He. Nog een keer. Nog één keer stenen, maar er komt met meer. Ja. Zo. Pier en Marieke mij even op een pony rieden. Dat vindt ze prachtig vanzelfs. Maar of dat nou wel zo handig is met al je god in de boezem? Hé, Romke. Hè? Pier en Marieke zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Knikkers. Pier en Marieke, waar zal je hem heen? Wij gaan te knikkeren. Goed? Ja, maar waar ga je hem dan heen? Het Squalleplein. Daar ben de oornek. Oren? De Orenbaan. Goed? Oh ja. Maar haal je hem wel knikkers dan? Genoeg. Poedervol. Nou, net te laat thuiskomen, hè? En winnen. 10 keer om. Doeg! Hoi. Maar op het Squalplein joggen ze geen orenbaan. Vreemd. Ze hier het wel opraad, maar er is geen hier. Wat doen we nou? Wacht je. Misschien komen ze nog. Ik heb je zin om te wachten. Hey, Pier. Zullen we even bij Piet Pony zijn? Piet Pony. Ja. Pony zijn nou wel boeten erin, maar dit mooie waar. Vind ik leuk. Maar dat is heel al boet in het dorp. Zeg dat. Wie had nou wel ontierd? Misschien mij wij wel even... Ponyrieden? Ik knikker heel liever. Ik net. Kom mee. Piet Pony wen het op een boerderij. Hij had eerst boerwest en nu had er alleen nog een paar geiten en een pony. De pony stiet bij het stek als Pier en Marieke onrinnen komen. Oh, lief. Kom hier maar. Wist hoe het eruit? Nee. Maar wie kent vreeg je? Tje, daar komt er aan. Waar? Piet Pony. Oh? Wat had er daar bij hem? Een zadel en die dingen voor om mijn kop. Ah, jongens. Zo niet even bij Wendy zijn. Wendy? Ja, Wendy. Zo heet ze. Ze mij graag over de aandacht. Kom maar, Wendy. Oma, braaf. Tik in hoen? Wat had ze mooie eigen. Is ze lief? Ja. Ze is een makkerswoord. Maar ze wordt wat te vet. Ze maakt wat meer bewegingen. Nou, ik had zadel aan mijn naam. Ik zeg hem aankomen en ik tocht. Misschien wil die baan wel even rijden. Hoe ligt het dat? Ja. Oh,
Oh, mij dat? Oh, machtig. Nou goed, dan zal ik het even kleren, meidje. Kom maar, Wendy. De band vallen maar de noos in de boeter. Ze maaien samen ponyrieden. Marieke maai eerst. Piet Pony helpt haar op het zadel en daar gaat het hinnen. Als een prinsesse zit Marieke op een reg van het hinderke. Piet rint mooi en houdt de pony beet bij het haardstel. Als ze 3 keer het stukje loon op een delwest ha, mooi pier. Ik ben zuiver achter de post. Het komt er voor mij ook gewoon. Dan kiest er misschien ook wel alleen, jongen. Dit beestje is zo makkers wat. En hij lust het wel, mij die. Wat zei ze ervan? Dwars te doen? Best? Nou, kleer. Nou, rieden dan maar. Ze is maar voort. Voort. Voort, kerre. Hoor ik goed beet, hè? Hey. Ho. Net zo uit. Ho, Doe je wat dat nou? Hoor hem pad. Pad horen. Net zo vliegen, hè? Oh, hij vleet als een kip. Pad horen. Had dat beest nou? Ho, Wendy, ho. Ho, Wendy. Ho, Wendy. Ho. Oh, hij doet het eraf. Oh, liek in het drek. De pony had Pier uit het zadel smieten. Hij looit lang uit in de modder. Marieke en de boer draven naar hem toe. Hoe is het, jongen? Als die zeeën erin? Valt mij. Maar ik zit onder de drek. Hoe koe dit nou? Wat is nou? Nee, ik die niet. Maar die knikkers die vleren me daar de boes uit. Daar is krokken van, denk ik. En toen pokte er mij eraan. Oh, wie dat het? Pony reden mij de boezem voor knikkers. Jongen. Dit hier raar komen kind. Maar ze had nou in elk geval eerst beweging genoeg gaan. Zal zien dat ik haar weer rustig krijg. En do, alles tocht het nog. Dan moest hij maar wat oorhemmelje. Ik ken er verder niet meer ontwaan. Als de band thuiskomen zit Pier nog onder de vegen en spatten. De modder zit hem in het hier. Marieke, haar mem, zet grutte egen op. Nou, wat krijgen we nou? Dat knikkerin is er nogal op woonkamer, het sabesjoch. Moest het zo raar? Of hij hem soms alles verlen? Nee, wie had nu het verlen? Nou ja, een peer. Maar Pier had de boezem vol. En Pier? Aha, leuk hè? Oh, Pier, jongen toch, wat sjocht dat eruit? Hoe komt dat zo? Hij je er ook knikkeren. Hé? Ja. Nou, hoi. Ja. Het tafelkleed. Het tafelkleed. Beppe broekt een tafelkleed, dan bleef de tafelskien. Ik maai het over de tafel lezen, als ik bij Beppe ben. Ik zie hem niet. Ik zie niks. Ja. Beppe broekt een tafelkleed, een tafelkleed, een tafelkleed. Beppe broekt een tafelkleed, dan bleef de tafelskien. Mooi het oer de tafel lezen, tafel lezen, tafel lezen. Mooi het oer de tafel lezen, als ik bij Beppe ben. Beppe broekt een tafelkleed, een tafelkleed, een tafelkleed. Beppe broekt een tafelkleed, dan bleef de tafelskien. Mooi het oer de tafel lezen, tafel lezen, tafel lezen.
Lekker om. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog. Hè. Visto dit echt een leuke video? Op het Chiltje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.